Koen, een nieuw jaar, nieuwe kansen. Je hebt een, ik mag wel stellen voor een sporter, een klote jaar achter de rug met Vijveren. Daar kun je niks aan doen. Nee, aan de andere kant geeft hij jou natuurlijk wel moed om dit seizoen nog harder te werken. Ja, dat is zeker. Het geeft wel extra moraal, om het zomaar te noemen, om meer uit jezelf te halen en er nog meer voor te gaan. En ik heb nou ook de knoop doorgehakt om dit jaar echt gewoon vol voor het fietsen te gaan. Ik heb een opleiding, ben begonnen dit jaar, afgelopen jaar dan sportmarketing. Johan Cruijff in Tilburg. Maar dat was niet wat ik zocht. Het past niet bij mij, dat analyseren van allerlei dingen. En dus heb ik knoop doorgehakt van ik stop dit jaar met school. En ik ga een beetje werken en heel veel fietsen. En gewoon maximaal uit mezelf halen. En daar ben ik nu mee bezig. Dat is in ieder geval voor jou persoonlijk een hele goede doelstelling. Jouw eerste doel dit jaar? Dat ligt op de eerste Benelux wedstrijd. En ja, eigenlijk ook in Berlikum. Dat is over, dat is zeg maar, daar wil ik meteen een goede start maken om meteen punten te pakken. Dat ik komend seizoen gewoon vooraan kan starten. En vooraan kan meerijden, geheel het seizoen. Dat ik niet achteraan van de laatste rij, zoals afgelopen jaar, moet meestrijden om nog een beetje in een fatsoenlijke plek. Ja, op het moment dat je achteraan staat bij de start, dan heb je eigenlijk al een wedstrijd binnen een wedstrijd. En ja, dan is dit wedstrijd 1 vooraan komen, wedstrijd 2 is nog een fatsoenlijke plek eruit persen. Want dat is dan natuurlijk extra zwaar. En, dat is bijna niet te doen. Dus ik wil meteen vanaf het seizoen er staan. En de Benelux Cup die geldt voor mij wel als rode draad door het seizoen heen. Benelux Cup. 6 wedstrijden. 6 of 7. Ja. Echt fysiek 3 landen. Ja. Ik ken de parcours waarop de Benelux Cup bestreden wordt. Dat zijn de parcours bij die gewoon serieus technisch zijn. Ja. Kun jij je eigen daar aan vinden? Het eerste jaar dat ik bij dit team kwam, toen had ik eigenlijk vrij weinig ervaring met mountainbiken. En toen viel me ook heel zwaar om zeg maar de afdalingen goed te rijden en technisch zeg maar dat je er niet op verliest. Toen kostte het mij eigenlijk meer energie dan het omhoog rijden. En daar heb ik heel veel op getraind en geoefend. En op dit moment ben ik technisch in orde om gewoon al die afdalingen te beheersen, zeg maar. Op dat gebied ben ik vooruit gegaan, om het zo maar te zeggen. Het Nederlands kampioenschap, een doel op zich of iets wat jij gedurende het seizoen... Ja, dat is eigenlijk waar. Ik heb nou afgelopen seizoenen dus niet kunnen laten zien, naar omstandigheden van wat ik wilde laten zien. En is dat eigenlijk iets van eerst kijken hoe de start van het seizoen verloopt en daarna kijken hoe ik zeg maar dan naar het Nederlands kampioenschap toe kan werken. En dan kan ik daar ook een doelstelling voor plaatsen. Trainingskamp is voor jou heel goed verlopen? Ja, zeker. Ik had daarvoor al een trainingskamp achter de rug op de weg met een aantal mensen van mijn club. En daarna zijn we doorgegaan naar Malaga. En ja, ik was fysiek helemaal in orde en kon ik gewoon goed laten zien. En voor de rest ook eigenlijk verbazen van hoeveel ik vooruit ben gegaan ten opzichte van het jaar daarvoor in het begin van het seizoen. Dan heb jij in ieder geval qua training een flinke investering gedaan in het nieuwe seizoen. Je weet, net zo goed als ik, dat ook in de mountainbike de basis zo breed mogelijk moet zijn. Ja, richting Berlikum werk je dan nog specifieke trainingen af, omdat Berlikum ook wel een specifiek parcours is. Ja, we zijn nu zeg maar overgeschakeld van de voorbereidingen, de basis leggen, naar het kortere werk, de intensievere trainingen en zorgen dat je dus klaargestoomd wordt om diep te gaan en heel de wedstrijd goed te kunnen afronden. Dus anderhalf uur is het gewoon volle bak vlam. Het meeste, zeg maar, zo, ja, je moet natuurlijk wel iets doseren, maar het meeste uit jezelf te halen en mee kunnen met de rest. Dus je gaat nu iets afbouwen in de lange duur van de trainingen en je gaat toewerken naar intensieve, kortere trainingen. Dat is eigenlijk. Wij gaan jou hopelijk zien in Berlikum. Succes voor dit seizoen, Koen. Dank je. We hopen dat we elkaar nog heel vaak zien voor de camera. Ja. Dat is mijn doelstelling ook dan. Dank u.